En deze vijfde groep beginnen we met nummer 142. 142. 142, 142, 142. Charp van de Terp. Een zoon van Tjalle 454. Moeder Stermerie van Dries. Gefokt bij JHA Stadhouders in Geffen. En in eigendom van stoeterij Friese Visser in Spier. Sitting by the fire glow, waiting for my girl to show, feeling the harmony grow. I met her just the other day, she has helped me find my way, feeling the harmony grow. I wish I had found her a long time ago. No, I don't need to wonder anymore. I get a warm feeling when you're near me. I get a warm feeling when you're holding me. I feel the love rushes hanging around me, even when you're gone. Been together so much more than I've ever known before, feeling the harmony grow. I need her more than ever now, it all seems so right somehow, feeling the harmony grow. I never met anyone like her before. Binnenkomt catalogus nummer 149. 149 in de keuringsbaan. 149, 149, 149. Tijmen van het Gelinde Peert. Ook een zoon van Tjalle 454. De moeder is een kroon sportmerrie van de hengst Harmen. Gefokt bij GGF van Dijkhuizen in Oosterzee. Is ook eigenaar samen met MG Griffion. Stokmaat ongewijzigd 1,60 meter, 1,60 meter, 1,60 meter.
In de tweede bezichtiging kijken we naar nummer 154. 154. 154, 154, 154, Ulco E. Vader Challe 454, moeder een sterpreferente merrie van Pieke 316, gefokt en in bezit van IP Elgersma in Westerholt, Duitsland. Oost-Friesland. Stokmaat, centimeter erbij, nu 1,62 meter. 1,62 meter now, 1,62 meter. We zien binnenkomen nummer 157. 157. 157. 157, 157. Thomas van de Noesterhoeve. Vader Challe 454. Moeder een ster sportmerrie van Jasper 366. Fokeigenaar P. Okkema in Witmarsum.
En de stokmaat is hetzelfde gebleven, 1,65, 1 meter 65, 1 meter 65. Hengstnummer 159 gaan we bekijken. 159. 159. 159. De nummer 159. Time van Visser. Vader is Take 455. Moeder een stermerrie van Maurus 441. Fokker-eigenaar TC Visser in Lunteren. Stokmaat ongewijzigd 1,62 meter, 1 meter 62, 1 meter 62.
Zichtring nummer 2 van hengst nummer 160. 160, 160, 160. De nummer 160, Thijs van de Banhoeve. Ook een zoon van Take 455. De moeder een kroon sportmerrie van Gradus. En de fokker eigenaar SJ Kat BV in Egmond aan den Hoef. Stokmaat blijft 1,69, 1 meter 69, 1 meter 69. ...166. Deze hengst maakt nu zijn opwachting in de tweede bezichtiging. Nummer 166. 166. 166. 166. De hengst Ties H. is een zoon van Uldrik 457. Moeder en stermerrie van Fritse 423. De fokker S. Hageman Buitenhuis in Dalfsen. En de eigenaren L.E.J. van de Vaart in Tiel en T. Volmer in Lunteren. Stokmaat 1,66, 1 meter 66, 1 meter 66.
Volgende hengst is alweer binnen, dames en heren. Onze ringmeesters zouden vaarten prima in het loop. Perfect vandaag. We gaan door met nummer 167. 167, 167, 167, 167, Thunder van de Harborg. Een zoon van Uldrik 457, uit de modelmerrie van Arjen 417, gefokt bij H. van de Bar van de Bunt in Putten, eigenaren Vriesenstal Manel in Afferden en T. de Boer in Sint-Johannescha. Schofthoogte ongewijzigd 1,65, 1,65 meter, 1,65 meter. We gaan naar de laatste hengst van groep 5. En dat is nummer 173. 173 nu. 173, 173, 173. Thomas van de Arendsburgt. Zoon van Wiemer 461. De moeder is een stermerrie van Olaf 315. Gefokt bij R. de Koning in Beemster. En de eigenaar F.J. Mono de Voorradeville uit Wervershof. Stokmaat 1,64, 1,64 meter, 1,64.
Dat waren de jonge hengsten ingedeeld in de 5e groep. Totaal 9 groepen jonge hengsten te bewonderen vandaag. De jury gaat ze nog één keer bekijken, groepsgewijze. Zal dan het oordeel vellen. Vanavond om 8:30, dan is het zover, de Frisian Proms. Eerste uitvoering van dit jaar. Morgenavond hebben we nog een prachtig, dames en heren, weerzien met de Frisian Proms. Maar dat vanavond en morgenavond. Nu weer concentreren op deze tweede bezichtiging. En dan nu de uitslag van de 5e groep jonge hengsten. Dames en heren, hierbij dan de uitslag van nummer 142. Die gaat mee naar de volgende ronde. Dan hierbij de uitslag van nummer 149. Gaat mee naar de volgende ronde. Hierbij dan de uitslag van nummer 154. Paard met een fraaie voorhand. Zo iets gesloten in het middenstuk kunnen. Paard wat ook gemakkelijk galoppeert. Daarbij iets meer oprichting zou kunnen tonen. Het achterbeengebruik in draf, dat komt van te ver weg en drukt ook de rug iets naar beneden. Zou meer oprichting kunnen tonen, gaat niet mee naar de volgende ronde. Dan komen we nu bij de uitslag van nummer 157.
Paard met een mooi jeugdige opdruk. Zou iets opwaarts gebouwd kunnen zijn. In zijn manier van beweging zouden we meer souplesse willen zien en ook meer oprichting. De draf toont niet genoeg kwaliteit om hem verder mee te nemen naar de volgende ronde. Dan komen we nu bij nummer 159. Een paard met een mooie voorhand. Middenstuk zien we graag iets sterker in zijn verbindingen, ook wat langer in het middenstuk. Paard wat wel gemakkelijk beweegt, maar mist daarin de oprichting, heeft veel souplesse en toont ook wel een schoudervrijheid. Maar zouden we dat betreft ook wat meer oprichting willen zien, blijft te horizontaal zijn manier van te bewegen, gaat niet mee naar de volgende ronde. Dan komen we nu bij nummer 160. Paard met een iets klassieke opdruk. Wel in een mooie sterke beleiding, mooi lang kruis ook. Paard wat ook in draf opvalt met een mooie schoudervrijheid. Maar in zijn manier van beweging blijft hij wat te veel op de voorhand, met name in de galop. Zou ook in de draf wat meer afdruk kunnen tonen, ook wat meer snelheid in het achterbeen. Mist het nodige lichaamsgebruik, gaat niet mee naar de volgende ronde. Dan hierbij de uitslag van nummer 166, die gaat door naar de volgende ronde. Dan komt hierbij de uitslag van nummer 167. Paard met een mooi gelijnde bovenlijn, iets klassieke opdruk. Hij mist in zijn manier van beweging wat de nodige lichtvoetigheid. Blijft met name ook in de galop te neerwaarts. In zijn manier van lopen, dat zien we ook wel wat terug in zijn manier van draven. Te weinig lichaamsgebruik en te neerwaarts, gaat niet mee naar de volgende ronde. Dan komen we hier bij de uitslag van nummer 173. Een paard die ook opvalt door zijn mooie voorhand. Zou iets gesloten kunnen zijn in het middenstuk. In zijn manier van bewegen, dan missen wij het nodige lichaamsgebruik. En ook de nodige oprichting om verder mee te nemen naar de volgende ronde. Gaat dus niet mee. Tot zover, dames en heren, de uitslag van de 5e groep hengsten. Uitgenodigd voor de 3e bezichtiging zijn de catalogus-nummers 142, 149 en 166. We denken dat we nu 10 minuten gaan pauzeren. En na die 10 minuten pauze gaan we door met groep nummer 6. A break of 10 minutes now. Third inspection for the numbers 142, 149 and 166. Bezichtigung Nummer 3 für 142, 149, 166. Troisième inspection pour le numéro 142, 149 et 166. 10 minuten pauze.